de vorige aflevering zeilden we van Öland naar de oostkust van het Zweedse vasteland. Via prachtige ankerplekjes zeilden we over een mistig Kalmarsund naar Utklippan en vandaar naar Karlskrona. Omdat we willen profiteren van de komende oostenwind, trekken we vlot weer door westwaarts. De afgelopen maanden zeilden we onze Eva over de Noordzee naar Denemarken en via de Oostzee naar de Baltische Staten. We zeilden verder noord naar Finland, zuidwaarts naar Gotland en Öland en het Zweedse vasteland. Deze aflevering begint na ons vertrek uit Karlskrona. We vertrekken uit Karlskrona met als doel een eindje naar het westen te varen. Plat voor de wind doen we liever niet en we willen voor het donker binnen zijn. De geplande haven wijzigt deze dag regelmatig. Uiteindelijk draait de wind wat en neemt verder toe. We besluiten om naar Simrishamn te varen. Het zal spannend worden om dat voor het donker te halen, maar we gaan het gewoon proberen. De wind neemt uiteindelijk nog wat toe en we zien regelmatig 30 tot 35 knopen op de meters. Als de duisternis invalt stuiven we Simrishamn binnen en met wat kunst en vliegwerk leggen we veilig aan in de jachthaven. Als we eenmaal liggen valt de wind compleet weg. Heel bijzonder. Later lezen we dat het binnenvaren van Simrishamn onder deze condities, harde oostenwind, sterk wordt afgeraden omdat het gevaarlijk kan zijn. Wat een geluk dat we dat niet van tevoren hadden gelezen. De volgende morgen trekken we vroeg richting Ystad. Helaas is de wind nog niet teruggekomen. Ten oosten van Ystad ligt een militair oefengebied. Normaal gesproken mag je daar gewoon doorheen varen, tenzij er schietoefeningen worden gehouden. We besluiten voor de veiligheid toch maar even contact op te nemen met de autoriteiten. Hi, this is Ben van Hingstem. I am the skipper of sailing vessel Eva, and we have the intentions to enter a firing exercises area east of Ystad. You're not shooting today. That's nice. so I can safely enter the area. Okay, great. Okay. Thanks for the confirmation. Okay, thank you. Bye bye.
Ik had de generaal zelf aan de telefoon. Zeker. En dat zei dat ze niet aan het spelen zijn. Met de generaal, die stoort mij. Ik zit de krant te lezen. Het is zaterdag. Gaan we doen? We worden inderdaad niet beschoten en tegen het einde van de middag leggen we in de jachthaven van Ystad aan. Ystad is een mooi stadje met middeleeuwse pastelkleurige halfhouten huizen met kinderkopjes geplaveide straten en pleinen dat prachtig ligt aan de Zuid-Zweedse kust van Skåne. Deze stad heeft een sterk criminele historie. Fictief wel te verstaan, want Ystad is wereldberoemd dankzij de avonturen van inspecteur Wallander uit de boeken van de bekende Zweedse auteur Henning Mankell. In Ystad ontmoeten we Marcel, een oude jeugdvriend van Ben. Hij emigreerde lang geleden naar Zweden en nu we zo dicht in de buurt zijn, komt hij even langs. We praten bij, lunchen samen in de stad en zoeken een geocache in de haven. Het was superleuk om Marcel weer eens te treffen. Zit te veel vast. Oh, hier. Het is in de stad. Jij hebt hem al, hè? Maar wij. Jij wist wat je... Ja. No, zegt hij. We have it. We found it. Sir, yes? We found it. Ah, okay. Thanks for your help. Anyways. We zijn onderweg van Ystad naar Klintholm. En Klintholm ligt in Denemarken op het eiland Møn. En we hebben de eerste drie uur en een kwartier of zo op de motor gevaren, of tenminste gemotorzeild. Omdat er gewoon veel te weinig wind was. Het was wel mooi weer, we zijn heel vroeg vertrokken. En nu konden we de zeilen opzetten. Dus we gaan nu onder vol tuig. En we doen ongeveer 5 knopen bij 8 knopen wind.
En soms is het iets meer. Als er 11 knopen wind staat, dan doen we er 6. En vanavond of vanmiddag, einde middag, dan gaan we aankomen als het goed is. Het is hier hartstikke druk met ferries. Want niet alleen gaan er heel veel ferries naar Ystad waar we vandaan komen, maar ook naar Trelleborg. Ja, precies onder je hand zit er een. Precies onder mijn hand zit er een. Ja. Hier, ergens. Ja. En die varen allemaal naar Duitsland en Polen en Bornholm. Ja. Dus het is hier heel druk. En af en toe nog een vrachtschip. Dus we moeten wel opletten. Vandaar. Maar En dat een is, niet, windmolenpark, hè? dat is niet zo stressvol. Nee. Ja, en windmolenparken. We moeten hier om windmolenparken heen. We zijn trouwens nu ongeveer halverwege. En we kunnen Mun al zien. En dat is al 28 mijl van tevoren. Hebben we dus al land in zicht. En dat is eigenlijk wel veel. Of lang van tevoren. Maar dat komt ook omdat Mun heel hoog is. Want dan heb je van die krijtrotsen. Dus dat zal de reden zijn waarom we het nu al zien. Dus nog 28 mijl te gaan. Ja, gaan we even kijken. Kijk, Oh. hier zie je zo'n ferry. Daar. Ja, Mun kan je niet zien nu. Nee, dat denk ik niet. Nu zijn we aan het zeilen. In de Oostzee liggen al veel windmolenparken waar we omheen moeten varen, maar er zijn er ook veel in aanbouw. In de gebieden waar gebouwd wordt mogen we niet zeilen. In dit gebied mogen we niet komen. Dit is de laatste boei die we hier zien. Van het verboden gebied. En al die boten hier die zitten in het complot. Dit zijn dan de krijtrotsen van Mun. Dat niet. Toch? Ja. Ja, dit zijn de krijtrotsen van Mun. Bij Klintholm. Klint. Ja, daar gaan we naartoe. Ja, daar gaan we naartoe. Ja, dat is om de hoek, hè. Het is heerlijk rustig in de haven van Klintholm. Tot 6 uur in de morgen. De pier wordt gerenoveerd en 's morgens vroeg worden palen de grond ingetrild. Het geluid is oorverdovend. Ook binnen.
Dat zijn ze dus al vanaf 6 uur vanmorgen aan het doen. Niet grappig. Maar ja, het is niet anders. En er is een wesp die vindt de camera erg leuk. Nou, dit is er even stil. Vanaf 6 uur vanmorgen zijn ze hier dus mee bezig. Ja, niet leuk. Wat een herrie, hè? Heb je lekker geslapen of zo? Ja, tot 6 uur wel. Want toen begonnen ze met slepen van dingen en deze herrie, dus ja. En toen stopte het weer, toen hebben we nog een uurtje geslapen of zo. We gaan zo gewoon weg. We gaan koffie opdrinken en dan gaan we een rustige plekje zoeken, denk ik. Nou, je moet wel harder praten hoor, want het komt er bijna niet bovenuit. Het is echt herrie. Ja. Nou ja, wat mag je ook verwachten hè, als je 32 euro per nacht betaalt. In het naseizoen, hè? Ja. Ze dachten- Deze brug is 26 meter hoog. Dus daar moeten wij onderdoor kunnen. Met 4 meter speling. Nou, we gaan het zien. Past hè? Past gewoon. Wat naar de volgende. In een volgende aflevering gaan we bij Vordingborg voor anker. We zeilen verder via Langø naar Laagø aan het begin van het Kielefjord. Daar wachten we op betere wind om uiteindelijk door naar Nederland te zeilen. Wil je ons blijven volgen? Schrijf je dan in op onze website www.sailingeva.com voor de nieuwsbrief. Kijk op de diverse social media en abonneer op ons YouTube-kanaal. Wil je weten waar we nu zijn? Kijk dan op onze website en klik op Waar is Eva? Je ziet daar bijna per dag actueel onze route, waar we zijn en wat we doen. Dankjewel.